De voor 2018 onkundige finishborgen van de Alvesterdetocht op de Bonkeveert moet er in de simmer van 2019 staan. Dat zei Wiebe Wieling, voorzitter van de Vereniging de Friese Elfsteden, joert op de jaarlijkse ledenvergadering. De borgen hier dit jaar al steenmatten in het rand van culturele haatstad. Maar dat is net slaggen. We rennen al je regelgeving aan, net al in de welstand en duidelijk. Maar ik bijvoorbeeld een onderzoek naar het vleengedrag van vleermuizen in dat gebied. Ja, dat alles kost het man. En voordat we door die hele procedure heen binnen, dat heb ik gewoon net redden dit jaar. Dus het wordt volgend jaar. Op de vergadering, die het bezocht werd door zo'n 600 leden, is ik een nieuwe IJsmeet-app presenteren. Op die app kunnen de rayonhaden en de ijsmasters de actuele dikte in haar rayon invieren. De app is een hulpmiddel om een beter oerzicht te krijgen van de taststoom van het ijs en de minder plakken die er nog in zitten. Vlugge en actuele informatie is wichtig in deze tijd. Wij denken dat wij net meer de winters krijgen zoals in de jaren 40. Wij krijgen misschien de winters van de jaren 80 en 90. Dat binnen heftige, maar kwarte winters. En dat betekent dat je alles op alles zetten moet. Vanaf daarin dat iedere dag dat het vriest je maximaal benutten moet om binnen 10 dagen dan toch die tocht organiseren te kunnen. De app wordt net opensteld voor het publiek. Ik net als Inshug-app. Want dat is vreemd een probleem, denkt de Alvesterde Vereniging. Dan heeft natuurlijk de meidje mij het E-woord. Op het moment dat dat E-woord in tel komt, begin maar bij de wereld draait door, dan wordt heel Nederland gek. En dat is iets wat wij net willen. In januari is het meer dan 22 jaar lang dat de laatste Alvesterde-tocht houden is. En dat betekent dat het record van de langste Alvesterde leerperiode, die tussen 1963 en 1984, verbrutsen wordt. Waarmee Piet Paulusma verzei dit hier temperaturen van 20 graden onder nul. Maar het bestuur liet hem daar net gek terugmaatje. Wij wachten dat even rustig af, als Piet zijn voorspelling uitkomt. We hopen er elke keer op en we zijn er elke keer klaar voor. En het is natuurlijk ook wel wat een oren simmer geweest en alles is wat oors moet waar. Maar ja, Piet had het daar eigenlijk nog net zijn dat het gebeuren zal. Dus we wachten dan maar even rustig wanneer het plak vindt.